Waarom ben je dit begonnen? Nou, ik vind het allereerst leuk dat het de categorie design is. Want een design heeft iedereen wel een mening over. Het is mooi of niet mooi. En om die discussie te vermijden hebben we gepoogd om iets te maken wat modulair is. Zodat iemand naar zijn eigen smaak het kan maken. En ik denk dat dat redelijk uniek is in deze branche. En is wat je online kunt configureren. Dus iedereen kan vanuit zijn luie stoel thuis zeggen, nou ik wil daar een blok en ik wil die zo en ik wil die zo en ik wil die zo en ik wil daar die kleuren. En nou, je drukt op de knop en het wordt bijna die ik hier hoor. Aan de andere kant zie je steeds meer een behoefte naar iets wat onderscheidend is, wat identiteit aan je eigen organisatie geeft, wat je mooi vindt, of ook voor thuis, hè, want thuis en kantoor wordt steeds meer geïntegreerd. En zo hebben we gezocht op deze manier om niet alleen een product te maken, maar ook het concept en ook de toepassing. Overigens is het al heel breed verkrijgbaar voor diegenen die dat willen. Om het ook makkelijk te kunnen verkrijgen, maar ook het helemaal zelf samen te kunnen stellen. Dus alle barrières wegnemen. Heren, proficiat nogmaals. Bedankt voor de komst naar deze tafel. Ik verzoek om weer bij het publiek te gaan zitten. Dan gaan wij door naar de volgende ronde.